De provincie Limburg wil alle jongeren gelijke kansen geven om een diploma te behalen. Maar dat is niet altijd even simpel, want studeren kost namelijk geld. Daarom kunnen studenten die het financieel moeilijker hebben een studielening aanvragen. Mag ik vragen wat je studeert? Informatica. Toegepaste informatica. Als student, waar geven jullie zoal jullie geld aan uit? Kleren, een auto. Als student heb ik een laptop nodig, een boekentas. Met inschrijvingsgeld. Je kunt dat natuurlijk zelf voor je eigen bepalen wat je allemaal aanschaft, maar er zijn wel een paar dingen bij die duur zijn. Fitness, ja, kleren. Mijn vriendin, kost ook altijd wat. Hè. Kunt jij mij misschien wat meer vertellen over de studielening? Studieleningen, het woord zegt het zelf, is een lening om een studie te realiseren. Enkele jaren geleden heeft de provincie samen met de toen nog 4 onderwijsinstellingen hoger onderwijs een reserve aangelegd om dan die te verdelen aan eventueel studenten die die vraag zouden stellen. De laptop heb ik volledig zelf betaald. De boeken zijn voor een deel terugbetaald door mijn ouders. Ik werk in de metro hier op de Grote Ring. Ik geef eigenlijk het meeste van mijn geld uit aan de rekeningen van de schoolboeken. Ik betaal de helft van mijn schoolboeken. Limburgse studieleningen, dat gaat over Limburgse studenten. Voorwaarde is wel dat zij studeren in Limburg. Tweede voorwaarde is dat de financiële middelen van het gezin waar de student deel van uitmaakt uiteraard niet te hoog mogen zijn. Ik vind dat wel een goed idee, zeker en vast, maar ik had er nog niet van gehoord. Iedereen gelijke kansen geven om een mooie carrière uit te bouwen. Dat vind ik maar normaal ook. Wil jij meer weten over studielening? Surf dan naar de website van de provincie Limburg of ga langs bij de sociale dienst op jouw school.